Welkom in Marta's atelier. Ik ben dus begonnen aan een portret en ik begon met het tekenen van een generisch hoofd via de Loomis-methode. Ik heb dus eerst een cirkel getekend, dit in 3 gelijke delen verdeeld enzovoort. Wil je wat meer uitleg over de Loomis-methode? Ik heb in vorige video's de Loomis-methode uitgelegd. Dit zal ik nu verder uitwerken naar foto, dus van het generisch hoofd naar de werkelijkheid. Ik heb hier nu die tekening uitgewerkt. Nu, ze is nogal heel erg uitgewerkt en het is mijn fout. Wanneer ik begin te tekenen, dan kan ik uiteindelijk niet stoppen met tekenen. Dus ik teken altijd maar voort, maar je hoeft ze niet zo ver te gaan uitwerken. Dus de plaatsing van het hoofd is belangrijk, de plaatsing van de ogen, de neus en de mond. Als je dit hebt, dan kan je dit al gaan overbrengen op de canvas. Ik heb de tekening uitgewerkt in dus de Staedtler Mars Lumograph. In een vorige video heb ik dit uitgelegd. Dit is geen gewoon potlood. Met dit potlood kan je echt heel donker gaan, wat je met een gewoon potlood helemaal niet kan. Dus ik begin op te zetten met een 2B en dan schakel ik over naar een 6B, 8B. Dit is hier een 8B en daarmee kan ik heel donker gaan. Om dus mijn tekening te gaan controleren, want natuurlijk als je alleen bent moet je zelf je tekening gaan controleren. En hoe doe ik dat nu? Wel, ik plaats een doorzichtig plastiekje op het portret en dan ga ik gewoon met een stift over de contouren heen. Ik ga gaan kijken waar de ogen zitten, de mond, de neus enzovoort. En dan ga ik dit gaan plaatsen op mijn tekening om te zien waar ik dus fouten heb gemaakt. En ik zie dat ik aan het hoofd links een halve centimeter te ver ben gegaan, dus zal ik dit moeten gaan opschuiven. Dan zie ik dat de kap ook wat hoger zit aan de nek en dat de mond een klein beetje hoger moet. Niet veel, maar toch een klein beetje. Dus ik zal dit verbeteren en dan zal ik deze tekening kopiëren en zal ik ze overbrengen op canvas. Om ze dus over te brengen op canvas gebruik ik het transferpapier A4 en dat is grafietpapier. Er zijn ook grotere formaten, maar ik werk niet zodanig groot in portret, dus voor mij is dit oké. Dus nu heb ik de tekening overgebracht via grafietpapier op dit canvas. En dan heb ik een eerste laag aangebracht. Dat doe ik altijd. Ik heb dit nu gedaan met acrylverf. En dit hier met Liquitex Basics Acrylic. En dit is burnt omber, dus gebrande omber. Nu, waarom heb ik acrylverf gebruikt? Om dus vlugger te kunnen werken. De vorige keer had ik een schilderij ook opgezet met gebrande omber. Op deze manier. En ik heb echt heel lang moeten wachten totdat de gebrande omber droog was. Ik weet niet waarom. Het was nogal zeer vochtig weer. Ik denk dat dat de reden was. Maar om dit niet meer tegen te komen heb ik dus een 5 minuutjes geleden
deze canvas geschilderd en kijk, het is al volledig droog. Dus nu kan ik daar opnieuw op gaan werken. En het eerste wat ik ga doen is een grisaille aanbrengen. Voilà, dit is nu de grisaille die ik heb opgebracht. Ik heb hiervoor watervermengbare olieverf gebruikt. In eerste instantie heb ik dus Cobra Ivory Black gemengd met deze Artisan Burnt Umber. 50-50, dus de helft Ivory Black en de helft Burnt Umber. Waarom? Omdat als je alleen met Ivory Black werkt en je mengt dat met titaanwit, dan is het echt heel koel. En om de koelheid uit dat zwart te krijgen, meng ik dat met gebrande omber. En ik heb als verdunner alleen water gebruikt. Ik laat dat nu drogen. Eens dat droog is, dan zal ik kleur gaan opbrengen. Het zij opaak, het zij met glacis, al naar gelang. Dus we laten dit drogen.